Welcome, this is the energy vibration Lezing voor de Boogschutter Sun, Moon and Rising sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst, bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. Het is de derde kwartaal. Mijn excuses voor de laatness, maar ik probeer alles bij te werken. Dames en heren, ik wil jullie graag vragen om te crosswatch. Ook voor sommige van jullie dat luisteren naar Engels. Er is een extended deel voor... ik heb een Engelse kanalen en een Nederlands kanalen. En als jij wilt zien de extended deel van deze lezing, dat moet je best wel even gaan bekijken, oké? Dus, positive energy is aligned. En we gaan even kijken wat hier gebeurt, dames en heren. Dus, zullen wij even gaan bekijken. Nou, voor jullie hebben vuur, water en water. En het is een soort of... voor jullie vuurmensen, het is een soort of emblem dat speelt voor jullie. Omdat wat gebeurt is dat ik zie on the fire signs dat vuur, water, oké? Dus jullie beginnen deze kwartaal in een zeer powerful, positive alignment van energy. Dit is vooruitgaan voor sommige mensen. Dit is, voor sommige mensen, dus de maand van april en wat je besloten in april om te doen, het is een jaar. Als we gaan even kijken, we hebben de energie van dood transition en het is de end naar de mensen dat word or what taken jou of the lies, the deceitfulness. Dit nou komt tot een eind, oké? Dus voor sommige van jullie opeens in mei, je gaat het realiseren dat de mensen zitten nu niet meer tegen te spelen. En die is zoiets als die vindt respect voor jou. Oké, that sort of energy. Nou, voor sommige van jullie dat heeft mee te maken met de deceitfulness van mensen en that sort of a thing. Justice comes binnen. Either karmatic justice or aardelijke justice. En aardelijke justice betekent dat de rechtbank of mensen in een government organisatie, instituut, step in om een situatie even te beëindigen, oké? Dan hebben wij de energie van de geangde man. En de energie van de geangde man is dat jullie gaat wel de waarheid zien van een situatie. De leugens, bedrieg en de lies dat is plaatsgenomen en wat is gebeurd. De uitkomst van deze kwartaal is een zeer positieve energy voor de boodschappenmensen. Vanwege dat je vindt innerlijke kracht om even door een situatie te gaan. En nu komt je best uit on top met de energie van de world. De eind van een deceptive situatie in je leven. En nu eindelijk komt je voorop in plaats en een situatie is beëindigd, oké? Voor sommige van jullie waren niet van de hoogte hierop van wat gebeurt. Maar nu weten jullie precies wat is gebeurd. En nu wat transpire is dat in deze kwartaal je gaat even realiseren dat de universe is zoiets als je geest. Je hebt gevraagd in de maand van april voor een miracle. En je gaat best wel dat miracle krijgen vanwege doordat de universe realize wat sad deceitfulness dat is getransformeerd, oké? Daar was some deceptive situatie dat is gespeeld. Het kan via jullie of het kan via iemand anders die heeft het tegen jou gedaan, dat soort of energy, oké? Maar wat gaat gebeuren is dat dit komt best wel boven water. Nou, de rest van de energie dat je heeft, en ik heb de lezing veranderd, is dat je krijgt mensen die waren in een moeilijke situatie of gelopen voor een tijdje in een moeilijke situatie, omdat heel veel mensen zien de Five of Pentacles
as financial, but het is moeilijkheden in je leven, oké? De samenkomst van jullie krijgen een miracle. En een miracle is iets onverwacht, iets gebeurt dat verandert deze moeilijkheden in je leven. Onverwacht dat the universe is so it says the unicorn sprinkle golden dust. En dit verwijderen whatever de situatie was, dat heb je geblokkeerd. En dit is best wel goed. Dus vraag prijs voor een miracle als je gaat door moeilijkheden in je leven. De tweede energie voor iemand buiten is dat als je heeft problemen met je dieren, St. Francis op en hij gaat divine intervention, oké? Dus dit kan op verschillende manieren. En als jij iets goed voor je dieren doet, dan de dieren in return is so it says, sommige mensen, de dier is overlijden of de dier is zo oud en die wil zijn leven niet loslaten. En St. Francis zal binnenkomen om de dier leven los te laten, maar de geest blijft bij jou om jou te beschermen. Geluk komt voor jullie, de 9 van bochel in de. En dit is best wel positief vanwege door dat wat gebeurt en wat is plaatsgenomen is dat een situatie dat je heeft mee te maken, als je hebt dieren of niet, is now behind in een positieve outcomes voor jou, oké? Is now behind in een positieve outcomes voor jou. Archangel Michael is hier en this is the energy van je wil je innerlijke kracht en je positive energy vibration terug. Je krijgt je confident terug. En dat is wanneer je staat recht op en zegt, maakt niet uit. De storm, de hurricane, de orkanen. Ik ga daar binnenlopen omdat ik weet wie ik ben. Ik sta stevig in mijn schoenen en ik weet wie ik ben. En dat is wat sommige van jullie is door jaren doorgelopen. En nu komt je uit met de vlam. En deze vlam is de vlam van ik sta op voor mijn rechten. En je gaat hier overkomen een strife en een conflict dat als plaats gebeurt. En als ik heb gezegd tegen mensen, we werken tegen de donker en de licht in deze tijd. En het betekent dat je de goed werkt tegen de slechte mensen voor de goedigheid voor deze planeet. En lightworkers, en dat is de naam dat we hebben gekregen, is dat wij brengen licht op de aarde en licht door de donker en de verduisternis. En dit is wat gebeurt. Krachtige lezing voor jullie. Nou, we gaan even kijken. The energy of service come up. This is a 9th dimensional energy. En dat betekent als je geeft met de gedachte dat je geeft voor een reden om mensen te steunen en dat soort of ding. Je gaat even zien dat het universe gaat even heel veel teruggeven aan jou. Nou, joy is the ultimate creator komt op en dit betekent voor jullie dat de universe heeft je rug, maar je gaat even leren dat liefde brengt vrede binnen. En als je dat hebt, dan niks kan je slechts doen, oké? Nou, we gaan even kijken. Dankjewel, universe, voor mij om te helpen, om te zien beyond the illusie. Bedankt voor de expansion van mijn perceptie, zodat ik kan zien wat is de eye is goed. En het is in Engels, dus ik heb het vertrouwen voor jullie. En dit is zo zeer positief. En ik denk dat jullie moeten dus gaan vertalen of schrijf het op wat ik heb gezegd. Omdat dit is een motto, dit is een affirmatie voor jullie in deze 3 maanden. Maakt niet uit wat gaat over. Gebruik de vlam van de waarheid en de vlam van de licht om de
voor dankzij licht te geven in je leven. Oké, omdat dat doe ik. En ik sta stevig in mijn schoenen tegen onjustice en equality van anderen. Namaste.